Het is heel erg belangrijk dat we samen vieren wat we kunnen vieren. En de verschillen die er nog zijn, dat we daar aan werken om die te overbruggen. Want Jezus wil één kerk, dat we allemaal samenkomen in die ene schaapstal, in het ene schip van de kerk. En zolang dat niet is, mogen we daar samen aan werken, vanuit de kracht die we samen bezitten in de eenheid van ons geloof. We zijn vandaag in de kerk van Aardenburg. Een hele bijzondere kerk, een bedevaartskerk. Want al sinds mensenheugenis wordt hier Onze Lieve Vrouw van de Inktpot vereerd. Een bijzondere plaats in West-Zeeuws-Vlaanderen. De kapelaan in België noemen ze dat een onderpastoor. Dus dat is een hulp van de pastoor. Een kapelaan is ook een priester, net zoals de pastoor. Die is dus door God geroepen om Christus op een bijzondere wijze ook te dienen. Om dus zijn leven geheel te geven aan de kerk. En ik mag hier in de 3 parochies van Zeeuws-Vlaanderen priester zijn. Met een bijzondere taak ook voor jeugd en jongeren en voor de jonge gezinnen. Hoe is uw relatie als kapelaan met God? Dat is een persoonlijke relatie. Dus God is voor mij is mijn vader. Jezus heeft het ook gezegd, hij leert zijn leerlingen ook het Onze Vader bidden. Dus Jezus zegt, het is niet alleen mijn vader, maar het is ook jullie vader. Dus ik voel mij een zoon van God, ik voel me een kind van God. En in die wijze ook met Jezus verbonden als broer, als grote vriend, die mij in het leven ook helpt. En door bemiddeling van de kracht van de Heilige Geest mij ook helpt in al datgene wat ik mag doen. Dus mijn relatie met God is een persoonlijke relatie die levend is. En die ik ook iedere dag mag aanroepen. En waar ik iedere dag ook mee mag spreken. En hij tot mij. Dus ik denk dat we de relatie, die is voor iedereen verschillend. Want omdat het een persoonlijke relatie is. Maar ik hoop van harte dat iedereen een persoonlijke relatie heeft met God. En hoe je daar invulling aan geeft, dat is natuurlijk verschillend. Ook afhankelijk van je eigen levensstaat en ook je eigen staan in het leven. Ik geloof dat alle mensen kinderen van God zijn. Sommige mensen moeten dat zelf nog ontdekken. En dan hoop ik alleen maar dat wij als mensen van de kerk, dus niet alleen ik als priester, maar wij allen die in Jezus geloven, een vreugde en een blijdschap uitstralen, waardoor mensen zich eigenlijk ook geroepen weten tot die kerk. Of in ieder geval dat de interesse wordt gewekt van, daar zou ik toch wel eens even binnen willen kijken. Van christenen wordt meer gevraagd. Dat staat ook echt in de Bijbel. Van christenen wordt bijvoorbeeld ook gevraagd, zegent uw vijanden. En dat is soms heel erg moeilijk. Of wordt gevraagd, geef totdat het ook pijn doet. Het mag je ook iets kosten. Want als iemand jou goed doet en je geeft het terug, wat voor recht op loon heb je dan? Ja. Van ons wordt gevraagd om te geven zonder er iets voor terug te krijgen. Dus je geeft iets, je leent iets, zonder rente te vragen, zonder het terug te vragen. Je geeft het als het ware aan Christus zelf. Ja. Wij geloven, u en ik, in Jezus Christus. Ja. Dat is onze Heer, dat is onze Redder, onze Koning. Dus wij zijn broeders in het geloof. Ja. En het is heel erg belangrijk dat we samen vieren wat we kunnen vieren. En de verschillen die er nog zijn, dat we daar aan werken om die te overbruggen. Want Jezus wil één kerk, dat we allemaal samenkomen in die ene schaapstal, in het ene schip van de kerk. En zolang dat niet is, mogen we daar samen aan werken, vanuit de kracht die we samen bezitten in de eenheid van ons geloof. Van harte welkom om ook binnen de katholieke kerk te komen, om hier ook te bidden en ook te luisteren naar, we lezen uit dezelfde Bijbel, zal ik zeggen, maar ook naar de prediking hier te luisteren. Maar het pijnpunt, en dat gaat mij ook aan het hart, is dat wij nog niet samen de maaltijd kunnen gebruiken. Nee. En door dat ook te beleven, dat niet kan, die pijn ook te voelen, weten we ook dat er nog aan gewerkt moet worden.